Nou, we hebben een toneelstukje op meidje. Over de middeleeuwen. Ja. Omdat we hier op de middeleeuwsfeest staan. We gaan nu alle CITO-toetsen horen. Dus Dan willen we daar eigenlijk een feestje voor vieren. Ja. Gewoon voor de lol. Ja. Maar die famkes het toneelstukjes en dan ben je aan het douchen. Ja. En je hebt slaan ook de hassen in. Ja, dat is ook een Leuk. Nou, we zijn eieren aan het skillen en daarna weer het gekookte eieren. En daarna geven we, maar de hele klasse geven ze opeten. En dat is een speciale techniek om die eieren wat te breken, hè? Ja, ik ga een speciale techniek. Wie sommige eieren wordt net, maar... Oh ja, zo ken ik het ik. Dus sardinen ze dat in de middeleeuwen? Ja, denk ik wel. Daarom hing die lui ook even die doeken in de kop, hè? We zitten maar z'n fjouweren in de kroeken. Ja, we kunnen net ophouden, maar ik wil weer. Nee. Nee. Altijd wel wat te vertellen. Elke dag moeten we uit elkaar zetten, omdat we Ja, te volle echt. praten. Echt weer? Ja. Dus je bent een prinses? Ja. Ze vecht om je, hè? Ja. Nou, ze doen net zo bot hun best. Nee. Nee. Nee, Maxime, ga even show. Zitten er wat koen-ridders bij? Nee. Helemaal net. Echt, hè? Dus eigenlijk wil je hem helemaal naar het redden mudden. Nee. Ik kan wel bloed zetten. Ja, van je vrienden moesten naar wie. En moesten we 10 minuten live lopen, want jullie echt heel leuk. Het is heel nog reeds omhoog, dat zal leuk wezen. Ja. Ja. Nou, Nou, zie je het zo? ja, maar ja. Ik wil een beetje schrokken, zeker? Nee. Ik vond het eigenlijk wel grappig. We leidt je altijd heel bot dat een van de juffen leuk is. Ja. Maar je children zal leven, maar dat ben je hem helemaal net. Ja. Soms. Krudder. Nou, kerst het, kom op. 1, 2. Abracadabra, simsalabim, poef! Zie, nou druk je hem gewoon weer in en dan houd je op. Ja, en dan verdeel ik het straks overbakken. Een gewoon restaurant is de druk. Is veel hoger dan hier. Hier kun je echt alles rustig doen en ja, op een manier van rustig. In een gewoon restaurant moet je echt snel en dan is het klaar. Hier doe je echt rustig op je eigen tempo. Ik ben op dit moment werkloos. Ik heb zo nu en dan nog wel eens even een opdrachtje of aan een oproep ben ik aan de skak. Maar om toch net thuis te zitten heb ik besloten om me als vrijwilliger op te gaan. En toen is eigenlijk dit een beetje de bus kwam. En het team hier in de keuken, dat het eten klaarmaakt, dat zijn al je vrijwilligers, heb ik begrepen. Ja, wat de Jood stiert, dat zijn alle vrijwilligers. Wij noemen onszelf een sociaal restaurant. En we zijn er vooral voor mensen die het leuk vinden om andere mensen te leren kennen. Dus wij hopen iets bij te dragen aan de eenzaamheid. De maaltijd, 3-gangen menu, kost €6.
Maar mensen met een smalle beurs die betalen bij ons 3. Dus nou ja, goed, voor dat geld kunnen een heleboel mensen die alleen zijn niet zelf koken. Man, mag ik even steuren? Jo, mag je altijd steuren. Het het wat smaken? Wat zei? Het het eten wat smaken? Het had bijsmaken. Monsterachtig. Is hier altijd, zei je? Monsterachtig. Ja, wat is dit wat een leuk restaurant? Want het is wel bijzonder voor zelfs. Het is hier goed. Het is hier goed. Daar horen we het op. Nou, er komen hier best mensen met een psychiatrische achtergrond. Nou, en dat is ook helemaal prima. We zijn er ook als team heel trots op. Dat die mensen zich hier veilig voelen en dat ze komen. Want er zijn toch heel veel mensen, ik ken eigenlijk bijna iedereen wel bij naam, waarvan ik gewoon weet dat die anders nooit uit eten gaan. Dus gezelligheid staat voorop, een goede, gezonde maaltijd, met verse ingrediënten en vooral heel veel plezier met elkaar. En dit is ik vrijwillig? Nou ja, vrijwillig. Dat moet gebeuren, hè? Dus noodzakelijke kwaad. Ja. De rest het lekker rieten en dan begint het voor je pas. Ja, maar ja, je weet wat voor je het doet, hè? Voor het eten. Dus ja, als het even kan, besteed ik dit uit. Maar ja, ze hebben het aan mij uitbesteed. Nou, wij hier nog eens nog wel even hulp, maar wij met die contact op. Ja, dat snap ik helemaal. Jongens, succes!